So, für den Deeg, wir fangen an mit 2 Köpfe Butter und 2 Drittel Köpfe Zucker und dann noch 1 Esslöffel Hefe. Da haben wir nicht ganz so viel Hefe, also das halb sein wird. 1 Esslöffel glaube ich erst genug für das. Und dann 1 Köpfe Schmand und 2 Eier. Und dann noch 1 Teelöffel Salz. Okay, so ik wil deze mixer nu eenmaal aan mij, am besten dat Hefe en Eier en alles een klein beetje toebreden. Wegen ik de Hefe niet uitsluit afkomt, dat het een beetje steht. En dan nog dat meel eraan en dan deze Deeg kneden. Dan zijn we uit de Donutsmeel. En dat is half zaag 7,5 Köpfe Mehl. Aber ich will mal mit Feuer anfangen und dann wollen wir viel Extrakt oder noch machen. Okay, so ich habe hier noch einmal drücken für Mehlmank und ich glaube, das wird genug sein, dass die nu wat fein dick genug sein, ob ich die dann Okay, so dit is waarin die ik loop net wanneer ik gekneed is. En hier zit het vielleicht ein bisschen, wenn ich noch zu wenig esse, aber der ist nicht. Wenn ich den Schwabbert am da schauen, dann will ich sagen, der hat actually eine sehr feine Consistency. Und das ich erst eins mal best gebacken, dazu wollte ich dort mein Dietslabel da. Aber wenn ich dort mein Dietslabel da, dann kriege ich den die so fein in den Kram rührt. Okay, so wie wir auf den Sinne Donuts mehr, wo wir dort Loch nicht rübertreiben, wir wollen dort ein bisschen näher rein. Und auf jeden Fall wissen, wo wir dort tun. Aber wenn wir dort Loch nicht rübertreiben wollen, wollen wir bloß mit einer Schraube von einem Glas, wo ich nehme und treiben diese Donuts hier aus. So, wenn ich deze alle uitgedraaid heb, dan ga ik die hier uitnemen en dan in de ploeg nemen. Zodat die hier in seconde kan wenn die sind, die ich nicht leuten uurskoen. Dan wil die donuts bis voets meer en dan maken die donuts lang. Okay, so nu hebben we de eerste zoals hier alle uitgesneden. En nu wil ik deze Deeg bis nog einmal terugkneden, dat we die nog einmal wat donuts meer kunnen. Nog is die Deeg week genoeg, dat we den Sonnesäule noch einmal terugkneden, dan die nog einmal uitdraaien en dan willen we nog einmal wat uitdraaien. Okay, so wenn wir die Donuts dus alle uitgedraaid haben, dan maken we alle dat laag neerdraaien. En we doen het laag niet uitdraaien, dan het plus neerdraaien. En dit wil we maken een pommel doen, dat hier wat baan blijft. Maar ik wil het nu eenmaal doen, dus dat al eenmaal gaan. En dan wanneer we gewoon gewoon zijn, dan wil ik dat nog eenmaal maken doen. Okay, so diese Donuts, die haben hier nu von ungefähr 45 Minuten gehouden. En 6 keer 9 kann, der lag es noch gehouden. Da word ik dat lag hier nu nog eenmaal neerdraaien. En dan, waar we die
einmal in de bak neerzetten, dat die er einmal abkomt doen. Dan wordt dat lacht er nog eenmaal maar neerdraagt en dan hebben we de brood. Zo, dit is een proces dat je iedere moment doet, dat lacht je eenmaal waar fris neerdraagt. Plus dat het erbij blijft, dat het lacht groot genoeg blijft, dat wanneer dit er nu is verhaald. Oké, so deze donuts zijn hier nu 3 minuten gebakken. Ik word hier nu in de laagje fris neerdraagt. En ik geloof dat ik geen voetsbrood meer vat, ik zei, zijn dan stief genoeg. Dus is gezond, die zijn nog bakrig, aber die doen niet op hebben wanneer er laagje fris neerdraagt. Dus ik wil uitvinden, is de nieuws dit in de pool neerkomt. En dan de blus is dit brood. Oké, so ik word met een vinger een klein beetje dat lag nog onder mij. En er zit nog een klein beetje week. So ik word nog eenmaal 3 minuten lopen bakken. Als ik de brood voor. En ik kan ook vragen de dood nog top hebben wanneer ik de proef uit de ploot uit. Oké, so deze hebben nu nog eenmaal 2 minuten in de bak. En zoals gezegd zijn deze nu nog eenmaal fijn op te doen. So ik word best nog eenmaal met de schroef. Wanneer ik de nu gewoon aan doe, dat die niet dat lag voor het houden doe. En dan word ik deze dit goed besproken. Wat is het hier? Fester kop neer, dus dat het laag uitsproken kan. Oké, so de brood is zwaar bozig. En dus dit zijn de fijne brood van deze die dus gezond aan het laag blijft liggen. Waar de worden wij nog niet rijp zijn en die dan nog in deze taal. So, dit zijn de donuts van wie dus alle je brood gaan. Dan leg je best in de reine ploot in, op reine napkins op, dat zich dat vaak niet fles abtreibt, wat erop gesteld is. En ik wil je hier best aanwijzen. Dit is waar hij zit, de laagste zaal geen baan gebleven. En ik heb hier al een beetje geproefd. En die zijn fijn lekker. So, we worden hier nu blitz dit laten zitten koud worden, dat we geen diepvries draaien. En waar we in de diepvries draaien goed koud worden, laten we weer eens verhalen en aandoen, dat het dan niet best alle erop stelt. Oké, so dan zijn deze donuts nu uit naar aan doen. En ik doe de uurs en chocolates aan doen. En dan doe ik de vel. Waar ik puddingmeel voor de donuts. En deze shaker cup is mijn grootste ding van puddingmeel. En de eerste waarom is because it has the measurements. So voor dit doos geef ik 2 koppen brood. So ik dacht nu ook wat wat opnemen. Ik kan het dus hier bij doen. Ik leg eenmaal klein beetje wijntje, dus dat het fijn dik wordt dit. Nou de pudding wat ik brood doe, dat is dit. Plus in je wijn dit vanilla pudding. 102 gram. Dit kan eine pudding en die een doll afwaslich meer. En dan bloß schon mehr mit einer Detailstudie let und das legt erst das dann kann einer sieht noch eine Sorge, dass ich nicht mehr anhimmel. Dann wird abschalten, in die Fridge sagen und dann wird auf die Hände. So, Tim, de donuts found waar we zijn gewaschen gelbrood. En ik merk mir dat je weinig bisschen mehr Salz. So, ik heb hier 2 Köpfe van zijn rode Suppe van zijn Maraschino gewaschen. So, dat zijn de Chlorrode gewaschen. Zwei Köpfe sind Suppe und dann habe ich 1 Köpfe Zucker und 2 Esslöffel Cornstarch.
Nou, want dit is heute erst in kerkelijk erst, dan wordt de cornstar en dan zocker de mangs hadden. So, ik had ook goed doorgeriet, dat ik hen doorheen ohne erst, dat het niet verkleedlich wordt. Okay, nu wil ik opvangen met de zocker en de cornstar hier bezig mangs hadden. Nou, moet ik dat bezig stirring mengen, dat niet helemaal liquid, bis dat dat niet verkleedlich wordt. Ik doe hier nog eenmaal een Viertelköpfel van de cherry juice en dan nog eenmaal 2 Esslöffel cornstar mank.